Nou, goeie. Je spreekt je rot. Ja, tv-freestyle, ja, maar ik ben van hier. Ja. En wij vregen u zo wat bij jou aan de morgen hing het. Maar je zien. Nou. Maar wat is het? En dat zijn prulletjes die we altijd boven in de kast staan en niks meer in. Oké, maar het is net uit eigen hand, zeg maar, maken. Nee. Nee? Nee. Je bent net zo creatief. Nou, een bruidje. Oh. Hoort net. Shit. Wat wie nu Jood aan het doen? Klein beetje, die was tussen. Daar hebben we het weekend drukte van, oh joh, weer dus trouwdagen. Oh ja? Veel stenen erbij aan huis. Nou, ik zei, nee, dat is mooi. Dat is wel joh. Oh, je ziet het zelf even verkeerd, maar de daar? Oh ja? En hoeveel hier is het houdelijk? Staat maar net voor televisie. 4 bijna ongetrouwd en een tredje kleinkinderen. Zo. Oeh. De trots van Pakenbellen. Ja, dat is toch weer mooi. Echt van? Dat liedje spul. Komt hier weer voort. En wat zul je Jood nog meer doen? Ik heb haast een oppasfamke die maak ik 7 ophalen. En dan heb je hier vanmiddag dat jaar opgegeven. Mijn man is te biljarten. Oh ja. Oh, wel even lekker rustig, net. Klein.